Meneer Kolkman, u bent wethouder onder meer als het gaat om huisvesting, studentenhuisvesting in Deventer. 900 nieuwe studentenwoningen in Deventer de komende jaren. Waar is dat op gebaseerd? Nou, eigenlijk is dat gebaseerd op de prognoses zoals die vorig jaar golden. Met betrekking tot hoe de ontwikkeling zal zijn van het aantal studenten in Deventer. HBO-studenten, Saxion, zoals we weten, de beste hogeschool van Overijssel. En wat dat betreft, dat blijkt. Ook nu weer blijkt dat er heel veel mensen ook blijven hangen in die school. Dat betekent dus dat er heel weinig uitval is. En dat is positief. Okay. Dat betekent alleen maar extra studentenwoningen. Okay. Onder meer in het havenkwartier, wat gaat daar gebeuren? Havenkwartier is de bedoeling om 140 nieuwe studentenwoningen te bouwen. Dat is ook mooi, want Havenkwartier is een broedplaats van creatieve, nieuwe, hippe mensen. Dat is goed voor de stad. Nou is er een tendens dat studenten vooral thuis blijven wonen, met name in deze regio. Hoe kijkt u daar tegenaan? Ja, terechte opmerking. Er zijn twee ontwikkelingen. Op dit moment is... Sociaal-cultureel zie je inderdaad dat de studenten langer thuis wonen. Dat is het afgelopen jaar het geval. Dat lijkt zich overigens nu weer te kantelen. Het gaat nu weer de andere kant op. Het tweede element is dat de studentenfinanciering, de studiefinanciering, veranderd is. En daar verwachtte men een negatief beeld dat dat de komende jaren zou opleveren. Dus dat die 900 woningen eigenlijk lager zou moeten worden, naar beneden zou moeten worden bijgesteld. Op dit moment zijn daar nog geen aanwijzingen concreet van. Het lijkt erop dat dat anders gaat uitpakken. Ja, want studenten moeten gaan lenen. Studiefinanciering is niet zomaar meer, je krijgt een leuk bedrag overgemaakt. Dat zou juist die prikkel wegnemen om op kamers te gaan. Ja, dat lijkt zo. Toen het huidige financieringsstelsel werd ingevoerd, toen kwamen we vanuit een leenfinancieringsstelsel. Toen zei iedereen van hetzelfde. Van nu gaat er niemand meer zelfstandig wonen en niemand kan meer aan de bak. Nou, nu komen we eigenlijk weer op het oude stelsel terug. En nu zegt iedereen van niemand kan weer wonen en niemand komt aan de bak. Kortom, oude wijn in nieuwe zakken. Eerst zien en dan geloven. En het lijkt erop dat het allemaal wel meevalt. Ja, staat een beetje los van elkaar, denkt u? Ja, het staat los van elkaar. Ja, dus men stellig overtuigd. 120, 130, 140 moet ik zeggen. 140 in het havenkwartier. Waar komen al die anderen? Over de stad verspreid. Meestal in en aan het centrum. Dat is toch de plek waar je studenten mag verwachten. Dat is ook daar waar studenten willen wonen. We kennen de kracht van Deventer als een aantrekkelijke en attractieve studentenstad. Vanuit zijn oude goede oorsprong. Sinds Erasmus heeft hier nog rondgezworven als student. Dus wat dat betreft, daar hebben we daar hebben we iets op hoog te houden. En dat wordt een prachtige en blijft een prachtige studentenstad. U zegt met nadruk, het is niet te ambitieus. Nee, het is niet te ambitieus. Ik blijf erbij dat het niet te ambitieus is. We hebben met Duo, de nieuwe studentenaanbieder, hebben we ook afgesproken om in de zomer de zaak nog eens even nader te bekijken. Zodat we inderdaad kunnen zien, we gaan door of we moeten iets bijpassen. Maar ik heb op dit moment geen aanwijzing dat we naar beneden moeten bijstellen.